de natuurles over de woudreuzen met de mini-kriebels kregen kluk-kluk van de houthakpersoon een bord eten en een bed. En de volgende morgen vervolgde mij de omtrekkende beweging in de richting oost, west, noord, zuid, padens op, laan, uit, neus, achterna. Wij waren thans niet meer zo van de wanhopigen. In de eerste plaats vanwege de kleine beestjes die het veel moeilijker hadden. En ten derde omdat wij het gevoel hadden dat we eindelijk in de goede richting gingen. Die avond zouden wij vast weer het tamelijke Wilde Westen en de weg van moeders Ug vinden. Wij dachten eraan wat die een grote ogen op zouden zetten. En ze zou vast roepen: Plakje, mijn zoon, mijn kind, dat jij daar zijn. Oeh, waar hebben jij toch gezeten? Tja, en dan zouden wij alles vertellen van de beleefsels met de ijsbibberberen en de mini-kriebels. No. Iedereen zouden mij toch wel een zeer knappe zwerfheld vinden, hoor. Wij liepen nu ook niet meer zo van de verdwaalde, want de houthakpersoon die had ook nog gezegd: Zoek jij een spoor? Nou, maar er is er wel één. Je moet rechtuit kuieren langs die rivier. En als je een puntige berg aan je linkerhand ziet, dan moet je rechts. En daar begint een spoor. Een spoor? Het spoor van de beer en van mijn pa? Nou, dat gaven Klukjes hartmoed en zijn voeten vleugels. Loop, loop, loop. Wat zijn dat nou? Hossie, bossie, wat een rare paard. Allemaal damp. Nou zeg, die mogen ze ook wel eens een keer een deken geven. Hé, hey, wat moet dat? Oh, hossie, bossie. Wie zijn nu? Ik ben van de trein, zie je dat niet? Van de trein? Oh, dat zijn we zeker van de verdwaalde. Verdwaald? Wat zoek je dan? Nou, mij zocht één spoor. Een spoor? Ja. Nou man, dan ben je toch terecht met je kleine veertje. O ja? Dit is een spoor. O ja? Je begint het spoor. O ja? Stap maar in het spoor. We vertrekken, spoorzoeker. En zo hadden wij als spoorzoeker dus toch de doel bereikt. Dit waren dus wat pa bedoelde toen hij zeide: Kluk, kluk, volg het de spoor. Maar een zeer vereenvoudige. Wij zaten in de wagens van het spoor en keken uit de raampjes. En daar schoven ze het landschap netjes voorbij, stukje voor stukje. En we konden uitkiezen waar wij maar wilden uitstappen. Was het zeer van de geriefelijke, hoor. En toen deden wij wat kleine indianers op de zeer grote reizen altijd doen. Wij vielen in de slaap. Stop allemaal uit! Hé, hey, wat krijgen we nou? Een slapende roodhuid in de jantos niet gewoon? Hé, hey, word jij eens wakker, rode rakker? Huh? Oh, helpie! Oh, moedersug! Ja, hier zijn wij! Oh, moedersug, wat zijn je lelijk vanmorgen, zeg! Met een snor! Waar zijn wij? Dit is het eindpunt, meheer. Eindpunt? Oh, ja, dat waren we even vergeten. Oh, zijn dit dus de einde van de spoor? Jazeker, maar. Oh, maar dat klopt niet, zeg. En waarom dan niet? Nou, waar zijn de beertandlang dan? Wie zei u? En mijn pa, de dubbele haas. Moet die heer zijn dan? Jazeker. Dat kun je toch niet menen? Oh, nee, nou, we zijn anders zeer van de zekere, hoor. We hebben gedaan wat wij opgedragen zijn. We hebben gevolgd de spoor en aan het einde van de spoor waren de beer. Zij mijn pa, dubbele haas. 3 veren en 1 hangsel, zeer van de beroemde. Ken u die niet? Nee. Nou,
dubbele haas. Er is hier geen haas en ook geen dubbele beer. Maar daar is het perron. En als je niet gauw opschiet, dan is hier de sterke arm om jou eruit te zetten. Nou, moe. Geen spoor, geen haas, geen beer. Nou, wij zijn wel even van de genepte, hoor. Eruit, zeg ik. Eruit. Ontruim het spoor. Herhaling. Ontruim het spoor. Die man van die spoor, die wil mij maken. Ja, wij liepen weer, maar het landschap waren geheel van de steen geworden. Wij zagen uitsluitend wigwamsels van steen, allemaal bovenop elkaar, met kijkgaten van glas. En later hoorde mij dat ze dat huizen noemden en dat dit nou de bewoonde wereld was. Dat zag ik trouwens direct al. Ossie, ossie. Wat woonden de stammen dat bleek gezicht op elkaars lip, zeg. En ze waren allemaal nog zeer van de haastigen. Want Kluk-Kluk, die werd bijna telkens omvergelopen. Toen we even met de oren op de straat gingen liggen, om te luisteren of er misschien ook een kudde bisons in de buurt waren, nou, toen werden we bijna op de neus getrapt. Oh, ze hebben hier wel weinig manieren. Ossie, bossie. Oh.